Peter is de samenwerking voor de accessoires aan het bespreken. Rudy is bezig met zijn ontwerpen voor de stad. En Arno en Dirk die komen naar hier in verband met de website. Allee, we gaan ons niet vervelen. Oei. Sorry? Is Peter hier? Die is buitenshuis. Ah ja, ik zou die even dringend willen spreken eigenlijk. Waarover? Gewoon iets tussen ons. Je hebt de laatste tijd precies wel veel te bespreken samen. Ja, we hebben ook een dochter samen die in haar puberteit zit. En die ook onder mijn dak woont. Ja, en dan? Kijk, Trudy, ik zal nooit de moeder zijn van Louise. Maar ik wil wel weten wat er gebeurt. Je moet mij niet buitensluiten. Maar dat doe ik toch helemaal niet? En Peter is mijn man. Niet meer die van u. Maar dat weet ik toch? Het zou niet de eerste keer zijn dat een gescheiden vrouw terug naar haar man wilt. Maar Joan, alstublieft, waar haal jij dat? Je bent echt aan het overdrijven. Ik overdrijf niet. Ik ben gewoon duidelijk. Dus als er nog iets is met Louise, dan bespreken we dat samen. En je blijft van mijn man af. Oké? Wat heeft hij? Ba-da-da-da-da.